Ja, ik ben echt ongelooflijk tevreden. We hebben, het is natuurlijk nu de laatste dag, dus super spannend. Maar eigenlijk kan het al niet meer mis. We zijn hier zo goed ontvangen. Het is echt hartverwarmend. Alle initiatieven van kleine kinderen tot bedrijven. Als je door de stad loopt. Ja, ik vond het echt geweldig. Nou maar dit waar, hè? Want nou rijdt het en de voorspellings, die ben net al te goed. Zit dat je nog in de wei? Nou, ik was eergisteren wel best wel bezorgd. Want toen was er zelfs sprake van dat we misschien het hoofdpodium weer moesten gaan afbreken. Omdat het gewoon te hard zou gaan waaien. Weliswaar 's nachts, maar ja, dat maakt geen verschil. Dus daar heb ik toen maar niet te veel mensen verteld. Want, maar we hebben de nacht doorstaan en het is hartstikke goed gegaan. En het is de week voor kerst, dan is het nooit zonnig en tropisch. Nou is er dus na jou het gebeurd. En wat gebeurt hier verder? Gelijk uitbrekken morgen? Ja, nee, zodra het klaar is, dan gaan de eerste schroeven al uit de podia. En dan wordt meteen de hele nacht door afgebroken. En morgenochtend dan ben ik hier ook nog en dan staat er nog wel wat. Maar dan is er al vrij veel weg. En het wordt zo snel mogelijk allemaal opgeruimd.